Richard van der Maat. Ja, in de bossen kun je het volgende fenomeen tegenkomen. 2 mannen, handschoenen aan en dan knokken maar. Een soort van UFC-achtige straatgevechten die worden georganiseerd door Hoodfights Den Bosch. Wat begon tijdens corona als een uitlaatklep is uitgegroeid tot een razend populair fenomeen met zo'n 30.000 volgers online. Het probleem is alleen, officieel is dit illegaal. Aan tafel vandaag organisator, presentator en scheidsrechter Jannik van Winter, beter bekend als Turbulentie, en vechter Wesley, die de ring instapt onder de naam Besje. We praten met hen over wat deze gevechten zo aantrekkelijk maakt, wat het een persoonlijk brengt en natuurlijk ook wat de risico's kunnen zijn van deze sport. Welkom bij hem. Dankjewel. Ja, Jannik, want jij bent de organisator van Hoodfights Den Bosch. Ja, klopt. Wat zijn dat eigenlijk, Hoodfights? Hoe zou je dat uitleggen? Ja, Hoodfights zijn eigenlijk vechtsporten die we buiten doen, vechtwedstrijdjes. Dus onder de regels van boksen, kickboksen of MMA, Muay Thai. Dan doen we gevechten organiseren buiten. Oké. Ja, en jij bent zelf, microfoon iets dichterbij neergezet. Jij bent zelf scheidsrechter, jij bent eigenlijk scheidsrechter, ook presentator van de filmpjes, duizenden keer bekeken. Laten we heel even luisteren naar de manier waarop jij zo'n gevecht ongeveer introduceert. Dat klinkt zo. Ja, welkom bij Hoodfights Den Bosch. Vandaag heel dik event. Nederland tegen België. We beginnen met de eerste partij. Voor de eerste vechter even naar binnen roepen. Lesje! Ja, dan de tweede vechter die Team België gaat representeren. Daniel! Ja, en dan begint het dan eigenlijk, hè? Hoe moet dat voor zich zo'n gevecht? Het is meestal in de buitenlucht. Zoek je die locaties dan op? Ja, een beetje afgelegen terrein zeg maar, zodat er niemand tot overlast zijn. Oké. Jongens melden zich aan via de site, via Instagram of via onze social media's. En dan probeer ik eerlijk te matchen op leeftijd en op vechtsport en op ervaring. En zijn er dan ook regels? Want ik zag filmpjes, dus soms heb je een soort van hek, zit je eigenlijk neer. Ja. Is ook wel eens dat er een touw dat er een stukje wordt afgezet? Ja, we proberen altijd met een act te regelen, zeg maar. Dat soort van kooi bouwen. En daar dan meteen doen. En zijn er dan regels eigenlijk? Hè? Ja, we vechten gewoon onder de vechtsportregels van boksen, kickboksen of MMA. Dus er zijn wel degelijke regels. Ja. Wel een beetje aangepast. Maar... Ik wil het zeggen, dus je toch. Ja, zeg maar, we hebben ook open weight, zeg maar. Dus dat is alle gewichten tegen elkaar. Dus we hebben ook jongens van 60 kilo die tegen jongens van 100 kilo gaan. Ja. Dat willen ze zelf, snap je? Dat kan bij Hoodfights. Dat wel. Ik ga even naar Besje, Wesley. Ik zit hier tegenover een hele grote kerel die Besje doet. Het blijft een beetje gek. Je hebt wel zelf voor die naam gekozen, je bent Hoodfighter. Waarom dacht je, ik wil hier aan meedoen? Je kan ook naar de sportschool gaan en officieel gaan vechtsporten. Ja, bij een sportschool moet je sowieso eerst een jaar tot 1,5 trainen voordat je überhaupt een partij kan vechten. En bij Hoodfights kan je gewoon aankomen en melden wat je doet en wat je kan. En dan kan je gewoon die partij knokken. Dus die 1,5 jaar trainen is niet nodig. Hoe ben jij er eigenlijk hoe ben jij er bijgekomen? Ben je er ook in gerold? Was je net zo'n kijker als Erik en dacht je, ik meld me aan, hoe gaat zoiets? Nou, om heel eerlijk te zijn was er een filmpje op Insta van een gozer die heel popiopie stond en zich eigenlijk voordeed als een clown. En dat haalde mij eigenlijk overstag om mijn eigen aan te melden. En toen dacht jij, ik wil met die gozer weg. Ja. En dat was inderdaad de reden dat ik me aanmeldde om ook met hem die partij te gaan doen, omdat hij wel zelfverzekerd stond en de manier waarop dacht ik, ja man, deze partij wil ik draaien. En heb je gevochten met die gast? Nee, want uiteindelijk was het letterlijk dus een clown en is die weggegaan en is nu gaan knokken niks. Oké, maar je hebt al wel verschillende gevechten gedaan. Hoeveel gevechten heb je al gedaan? Ik heb 2 echte gevechten gedaan. Eentje op TKO verloren, omdat ik op een knie afliep. En toen had ik een wondje, dus ik kon niet verder. Dus dan stopte ook de partij gewoon. Oké. En de andere partij heb ik gewonnen. En ik heb tegen Turbulentie een keer De Turbulentie tegen Jannik bedoel je? Ja. Ik dacht, jij scheidsrechter organisator was. Ja, scheidsrechter organisator, ik doe ook zelf meevechten. Dus, ja. Voor mij, dit is echt een ver van mijn best wel, hè. Ik begrijp er niks van, daar ben ik gewoon heel eerlijk in. Maar daardoor wil ik wel weten, kijk, als ik hier naar kijk, dan denk ik zie hier allemaal mannen in een bos, die gaan met elkaar knokken. Wat is hier leuk aan en hoe is de sfeer? Ik hoor jou net heel het woord clown, maar ik zie jou hier net stevig glimlachen. Ja. Wat is het voor sfeer? Ja, de sfeer is eigenlijk heel amicaal. De jongens zijn natuurlijk een beetje zenuwen zeg maar, als ze gaan knokken. Alleen daarnaast alleen maar respect. De jongens hebben al vrienden en al naar de partijen zeg maar. Bij ons is het bijna nog vriendelijker als op een normaal gala. Ja? Dus dat zou ik niet verwachten, maar het is echt zo. Wist je, jij zit ja te knikken?
Na de partij, dat je de partij geknopt hebt, geef je elkaar gewoon een knuffel. Voor de partij wordt er ook gewoon een box gegeven en even met elkaar gesproken. Trainers praten met elkaar en vechters praten met elkaar. En nadat je een paar goeie hebt gekregen of een paar goeie hebt uitgedeeld, is het gewoon elkaar een box geven, respect. En dan gaat de weg van beide terug naar huis of bij een andere partij kijken. Ja. En no hard feelings, weet je, en een en al respect. Ja. Rondom de ring is het ook een en al respect. Er breekt nooit wat uit. Alleen in de ring wordt het geknopt. En buiten de ring is gewoon lachen, gieren, brullen en met alle respect. Ja, want of ik het nou begrijp of niet, daar gaat het eigenlijk nog niet om. Als ik jullie zo opzommen, dan denk ik, ja, als twee mensen vrijwillig een potje willen knokken in een bos en daar oké mee zijn, wat is er mis mee? Nou, officieel is het dus legaal. De gemeente en de politie spreken van openbare geweldpleging en ordeverstoring. Ja, Maar zou jij als twee mensen gaan sporten, twee mensen gaan met elkaar sparren, zou je dan openbare geweldpleging noemen? ik werk niet bij de politie. Nee, dat is gewoon Als sporten ik toch? wil, dan ik wil. Openbare geweldpleging is iemand in elkaar stompen zonder handschoenen. Ja, maar zodra er een hek omheen komt te staan en er zitten al nauwkale mannen met mooie gouden tanden omheen mee te klappen en te zwaaien, dan zou ik er wel onaandacht bij krijgen. Ja, als voorbijgaan. Ja, Als er voorbij. niks spannends gebeurt met jou of van Maar Jannik, het is wel zo dat, kijk, ik hou ook van vechtsporten en ik vind het leuk om er te kijken. Daar ben ik eerlijk het is over. iets ruiger. Maar het is wel zo dat, ja, waar wij ervan vinden, doet er niet zo heel veel toe eigenlijk. De overheid, politie zegt gewoon, het is gewoon illegaal. Dat mag gewoon Kijk, niet. het enige wat mij kan stoppen, zeg maar, dat zijn de gemeentes. Dus die kan maar per gemeente, zeg maar, 3 burgemeesters hebben al dwangsom, we geven tot aan €50.000. Zo. Ja. Ja, dwangsom is geen boete, dus dat is eigenlijk een waarschuwingsboete. Dus ja, Ja, maar je lacht er een beetje bij, maar vind je dat dan ook de spanning? Is dat ja, het is een beetje op het randje lopen, snap je? Ja. Ik bedoel, ja. Ja, want je vroeg net aan mij, hè, van als je twee mensen rennen en je ziet sparren ergens in een park, vind je dat dan geen sport? Ja, natuurlijk wel, maar zodra er een hek omheen komt, wordt het een ander geval. Is dat ook... Wat is ons spannend dan? Nee, maar het is meer, het mag gewoon dus niet volgens de autoriteit. Wat is hun argument? Is het Je omdat kan ze een het dan... spanningspartijtje of hardspannen of een wedstrijdje zo spannend maken als je zelf wil. Omdat ik het best wel hype op social media en miljoenen views heb, daar wordt de gemeente een beetje zenuwachtig van, zeg maar. Ja, als ik nou een x-locatie zou opgeven en ik zeg daar, ik maak het openbaar en iedereen kan komen kijken, ja, dan heb ik wel, Project X hebben we. Ja, maar dan dat heb heb ik je. wel een paar honderd man die komen kijken. Ja, Maar daar hoe is zijn het- ze bang voor. Hoe is dat nu nou, Jannik? Maar is het, die gevechten, hè? Is dat stiekem? Op een stiekeme plek? Ja, kijk, het is goed om een privélocatie, of een geheime locatie moet ik dat nou zeggen. Nou, we hebben een paar keer op het openbaar terrein gedaan. Maar we hebben nou gewoon een privélocatie. Kijk, en als niemand weet waar het is, en het is gewoon een privélocatie, we doen niks fout, dan kan niemand ons niks maken. Tot aan de burgemeester ook niet. Nou, Snap je? Ja, dan kunnen ze dan, de bond, alleen de vechtsportautoriteit kan moeilijk doen. Maar ja, die missen een beetje geld, daarom is het moeilijk. Ja. ja, Dat is dan een pech. Ja, de Die zijn er vechtsport- niet blij mee, toch? Nou ja, de vechtsportautoriteiten die organiseren zeg maar officieel de vechtsporten in Nederland, boksen, kickboksen en maar noem maar op. Maar Wesley die zeggen van ja, dit mag gewoon niet. Hè? Je geeft vechtsport op die manier een slechte naam. Wat vind jij daarvan? Ja, weet je, ik bedoel, het is makkelijk om mensen in een hokje te drukken en een bepaalde mening te geven. En dat ze dat doen is logisch, maar net wat Jannik al zegt, ze lopen veel geld mis. Ze roepen natuurlijk een hele hoop dingetjes, zoals dat we slecht zijn of een beetje boefjachtig zijn. Ja, ik heb zo ook wel een paar meningen over gala's die georganiseerd zijn en hoe dat uit de plaatsen gaat en wat daar allemaal gebeurt. Dus ik bedoel, weet je, als we dan toch elkaar met zand en modder gaan besmeuren, Dat moeten we niet doen. Ze hebben dat schiet gewoon alle dol op de ja, vechtsport. toch. En, Het is voor ons gewoon sport en iedereen traint er keihard voor. Weet je, morgenochtend ga ik weer trainen. Ik train ook met een jongen die bij ons ook vecht en die Het gaat er best wel stevig aan toe. Hè? Soms we hebben bijvoorbeeld een klein stukje van de start van zo'n gevecht. Moet je even horen. Luid aan het scheiden, breed is breed, stop is stop. We een eerlijke partij hebben. Yes, dat is klopt. Yes, Kom erop. Lekker jongen. Ja, er wordt pas stevige dingen uitgedeeld. Heb jij wel eens wat gebroken of zo, Chris? nee, alleen wat ik zeg, een scheurtje gehad. Ja, weet je, dan moet je je dekking hoog houden en op blijven letten. Als je nonchalant naar voren stapt en je loopt op iemands knie af, dan kan dat gebeuren. Nou, Ja, want je zei het zelf eigenlijk al, hè, als je naar een sportschool moet, moet je dan trainen, heb je allemaal mensen erbij die zich ermee bemoeien. Soms kom je ook, als je bij de bond zit trouwens, dat is misschien wel een voordeel, dan heb je ook allemaal mensen die je medisch checken en zo. Dat gebeurt hier natuurlijk niet. Zit daar voor jou als organisator dan iets soms ook een angst in van als het hier nou een keer of misgaat, iemand bleek al wat te hebben? Nou ja, kijk, het is natuurlijk ook eigen verantwoordelijkheid als jongens komen knokken. En, ja, ik let wel echt op de gezondheid van de jongens. Ik zal te vroegtijdig, ik stop meestal de gevechten meestal iets eerder dan ze normaal met de wedstrijd doen.
Ik ben ook verantwoordelijk voor de jongens. Maar soms zie je het niet altijd, toch? Als mensen Nee, ja, zeker. En ik bedoel, ik heb ook wel een partij dat ik niet op tijd heb. Precies, dat ik iets sneller had kunnen ingrijpen, zeg maar. Maar ja, dat kan gebeuren. Ja. Zolang het wel veilig blijft. Mensen zeggen het is niet veilig, het is niet veilig. Ik heb zelf heel veel vechtsportervaring. Ja, BHV ook, snap je? Dus ik kan wel iets met RBO ook. En voor de rest, ja, als iemand iets breekt of iets openschudden en naar het ziekenhuis moet, dan moet je naar het ziekenhuis. Ja, dat is normaal brigade ook, snap je? Ja, maar mensen zouden wel kunnen zeggen dan van ja, kijk, als je dan echt iets breekt of je scheurt iets, dan ga je vervolgens moet je dan naar het ziekenhuis. Ja, dan moet wel naar het ziekenhuis zijn. Ja, we dus hebben dan... wel echt goed contact met die vechters, of we gaan zelf mee, of zo dat het in ieder geval goed gebeurd wordt. Ja. Ja, je zou dan ook kunnen zeggen van ja, de samenleving draait dan op voor de We kosten. gaan van de kelder van begraven. Wat zeg je? Zeg, we gaan van de kelder van begraven in ieder geval. Ja. Ja. Maar snap je wat ik bedoel? Stel, je maakt natuurlijk wel gebruik van een dienst in het ziekenhuis dan ook. Ja. Ja, dat betalen wij wel. Dat kan de ongeluk gebeuren met sport. Het is een heftige sport, ja, zo moet je het zien eigenlijk. Het is hartstikke populair. Daar ben je denk ik ook achtergekomen, daar zijn we allemaal achtergekomen. Kan jij vertellen waarom? Dus ik vind het zelf hartstikke leuk, maar wat is die populariteit toch? Wat trekt het zo aan? Ja, ik denk dat het voor ieder voor zich is, maar net zoals weet het, Erik van sport houdt. Ik denk dat er heel veel mensen zijn die gewoon van een vechtsport houden. En ja, onder de jongens, veel jongeren, die voelen zich wel aangetrokken tot dat soort beelden en tot dat soort momenten om naar te kijken. Ik bedoel, dit soort dingen in onze wereld waar, weet je, wat zich afspeelt, alles wat eigenlijk om spanning en een beetje, spanning, agressie, vechtsport, dat is natuurlijk heel erg aantrekkelijk. Dus ja, onder de jongeren wordt dat veel bekeken. En zelf kijk ik ook vaak naar dat soort dingen, omdat ik het leuk vind om te kijken. Ja. Iedereen heeft een bepaalde genre, ook met films toch. Als je van horror houdt, dan kijk je horror en vind je actie leuk, kijk je naar actie. Dus dat is voor mensen, voor ieder voor zich. Maar er zijn gewoon veel jongelui die van dit soort dingen houden, weet je. Maar ook voor jou zit er dus meer charme in naar een paar onbekende vechters te kijken dan bijvoorbeeld naar een UFC-uitzending. Dit is wel een ander soort charme. Nou ja, ik vind de echte gala's waar je tegenwoordig ziet, vind ik heel commercieel. Mensen staan daar voor weet ik hoeveel miljoen te knokken. En uiteindelijk zie je maar weinig gebeuren. Bij ons is het gewoon wel knokken. Ik vind, weet je, het is wel echt gewoon knokken. En ik vind het commerciële wat je op televisie ziet, dat vind ik een beetje suf tegenwoordig. Er zijn wel mooie namen die iedereen heeft, want jij vecht onder de naam Westje. Jij bent Turbulentie. Maar dan heb je ook nog de Hoevelaakse Hamer. Ja, dat is de Hoevelaakse Hamer. Dat is de champ. Ja, dat is een goeie. De Joker. Die ook, ja. Maar wat creatief vind ik. Ja, ik is wel iemand die gaat. Of wacht ik op nu op Maar waarom ook wel onder schoolnaam? Ja, om een beetje toch anoniem te blijven. Want ook veel jongens die vechten wel gewoon zeg maar in Nederland, dus met een vechtsportautoriteit te maken hebben. Maar daar zit natuurlijk wel ook een punt, hè? Daarom bemoeien zij zich. En dan blijft het een beetje anoniem zo. Ja, dan vecht je soms met de bivakmuts op of met de geheime naam of met een nickname, zeg maar. Ja, precies. Dan blijft het ook een beetje anoniem. Ja, ik mocht het heel erg niet vragen, maar mag iedereen zich daarvoor opgeven? Ja, in principe wel. Ik kan opgeven en dan kom je in ons systeem. Ja, je mocht het wel vragen. Ja, ik mocht. Maar dan wil ik eerst je naam weten. Ja, wat zou jouw fijn neem zijn? Ik doe het mee hoor, ik vind het wel mooi dat ik. Wat zou jouw fijn neem zijn? Ja, weet ik veel. De stopperuitwet. Nou, als je die aanmelding morgen ziet, even Dan weet ik wel eens. dan weet je wie het is. Oh. Oké, dankjewel. Voorman dus Roetfights van Den Bosch, Jannie van Ditter en Roetfights zichzelf. Westje. Oh, sorry.